live at the scene. Nou, ik heb vandaag weer een hele wijk gepakt, maar er kwam niet zoveel uit. Maar ik heb hem in ieder geval weg kunnen strepen in mijn systeem. Dus dat was wel een hoop werk, zeg. Poeh. En ik heb er weer een mooie kikker aan. Och, nou gaat hij weer moeilijk doen. Nou, die man is dat driftkikkertje, jongen. Oh, daar is die. Ja, jongen. Ik heb je hier naar een heel mooi plekje gebracht. Rustig. Zit er nog een kleintje in. Ook zo'n liefert. Hé, Piggy. Zo. Hey, me. Nou. Zo. Ja, ik heb hem erop. Zo. Hier, jongen. Mooi plekje voor je. Daarachter zit je vriend. Hup. Kom maar hier, vriend. Hup. Hup. Zo. Zo. En haak nog allemaal kleintjes. En die hele lieve kleine padjes. En een kikkertje zit hier nog in. Ik zal hem even hier omkiepen. Hup. Leuk, hè? Nou, oh, zitten ze stil. En ik had nog een potje. En er zaten 2 kikkertjes in en 3, 4 padjes. Oh nee, 3 kikkertjes en 3 padjes. Ik doe het ook even bij. Zo. Toink, toink. Zie je nou gaan ze in één keer. De boefjes. Dus. Nou, ik zat vanochtend nog een filmpje te kijken op YouTube. Over de vuller dan informer. FULLERTON. En dan informer. Nou, die man die heeft een hoop informatie, zeg. Poe poe. Dus kijk maar uit met die 5G. Als je van de mensen houdt en van je kinderen. Want ze hebben het er niet zo goed voor mee, volgens mij. Nou, dus het was vandaag weer een zware dag, maar toch redelijk succesvol. Iets is beter dan niets. Nou, ja, ik zag gisteren die slak ook zitten hier. Die, meestal, oh, moet ik even oppassen dat ik er niet op ga staan. Op die boefjes. Oh, maar ik zag die slak daar zitten, vond ik zo zielig. Meestal help ik ze niet hoor, maar deze die zit er al. Als je het eenmaal ziet, hup, zo. Zo, Nou, oh, daarachter gaat die kikker. Hij denkt dat hij zich kan verstoppen voor mij. Maar ik heb hem wel gezien. Oh, dat is weer een beetje blubberig. Maar daarachter zat hij net. Maar hij heeft zich toch kunnen verstoppen. Zie je dat? Slim zijn ze, hè? Nou, dat was hem maar weer. Toedeledokie. En stop de leugen van de gauw, hè? Toedeledokie.